chaque fois qu'il manquait, elle le savait. Dankjewel, welkom allemaal. Sorry voor de rare begin even, maar dat klopte even technisch iets niet. Maar ik heb dat opgelost terwijl jullie aan het klappen waren. Hey, zag je dat? Ja, bam, opgelost. Dank u. Welkom, ik ben kind van een Italiaanse vader en dat betekende dat wij in mijn jeugd heel vaak naar Italië gingen. En nou heb ik daar een Italiaanse show over die ik in de theaters breng, waarin ik vertel dat wij op weg naar Italië dan de Alpen overkwamen, dan ging de radio aan en dan hoorde ik Italiaanse muziek. Wat ik daar niet vertel is dat er eigenlijk 2 routes zijn die wij konden volgen. Mijn vaders familie kwam uit Turijn. Turijn ligt aan de noordwestkant van Italië. Dus dan kon je via Duitsland gaan. Dat was de goedkope weg, die duurde iets langer. Dan ging je, zo was het. En de andere weg was via Frankrijk. Daar zaten de tolwegen, dus die was duurder, maar dan was je er wel wat sneller. En dat deden we dus ook af en toe. Nou, in Duitsland zetten wij eigenlijk de radio niet aan. Daar was je al snel klaar mee. Ja, precies. In Frankrijk ging de radio wel aan. En de radio ging daar aan omdat we daar zulke prachtige muziek hebben. Nou, we hebben het hier over de jaren 70. Dus dan ging de radio inderdaad, zo gauw je Nederland uit was, eigenlijk zo'n beetje België door was, dan ging die radio aan. En dan hoorde je de prachtigste Franse chanson. En daar komt dit programma dan weer uit. C'est une belle histoire.
enfants.